Hallo, hallo. Het is vandaag donderdag 14 december en welkom bij een nieuwe Vlogmas. Het is bijna 11:30 nu en ik ben thuis en ik heb net mijn examen Engels gehad. Ik had eerst mondeling om 9:30 en daarna moest ik dat nog schriftelijk doen tot 9:55 en gewoon andere mensen van mijn klas moesten staan tijdens het schriftelijk gaan ofzo. Dus iedereen had schriftelijk en mondeling. En ik heb eigenlijk echt wel een goed gevoel over. Mijn mondeling ging eigenlijk echt heel goed. Heel goed, ja. Toch redelijk goed. En mijn schriftelijk, dat ging heel goed. Of toch denk ik dat het heel goed is. Of was. Of ja, maar uiteindelijk, als je een slecht examen hebt gedaan, dan voelt je dat ook altijd wel. En ik heb hier geen slecht gevoel over. Dus dat is heel erg goed. Amai, wat was dat? Vandaag moet ik... Een van de, ja, dus niet per se de zwaarste examens zelf, maar gewoon het heftigste vind ik toch. Van heel mijn zesde jaar en dat is GP. Dus moet ik vandaag heel mijn GP-bundel en heel mijn literatuurstudie en alles gaan leren. En uiteindelijk zie ik dat nog wel zitten, maar ik moet ook mijn didactisch model nog afmaken. En ik moet deze avond om 8:30 in mijn dansschool zijn. Omdat ik mijn danspak moet passen, omdat we een nieuw danspak hebben voor de wedstrijddans. Dus dat is eigenlijk echt heel ambetant, want het zijn examens. En ja, dan ben je het weer mee kwijt. Hè. Dus kan ik tijdens die twee uur niks meer doen. En ik ben waarschijnlijk om 10:00 terug thuis of zo. Dus ja. Ik ga gewoon dus nu snel beginnen, zodat ik er ook snel door ben. En ik spreek jullie de rest van de dag. Bijna 2:30 en ik ben volop aan het leren voor mijn GP. En wat ik dus eigenlijk aan het doen ben om het efficiëntste te leren, is zeg maar heel intensief en begrijpend lezen. Dus ik ben mijn bundel, ja, heel intensief en begrijpend aan het lezen. En terwijl ben ik dan een soort van samenvatting aan het maken ervan. Dus ik schrijf alle belangrijke puntjes terwijl op. Zodat ik terwijl ik leer ook nog iets aan het schrijven ben. En zo wordt dat twee keer in mijn hoofd herhaald. En omdat je dat dan ook nog eens heel begrijpend leest en intensief en zo, stikt je daar echt heel veel van op. Dus dat is zo'n beetje mijn methode. En tot nu toe lukt het heel goed. 6:00 now. Dus 6:00. En ik ben bezig met mijn vooronderzoek. Dus ik heb heel mijn literatuurstudie gedaan. En ik ben nu op de helft met mijn vooronderzoek. Maar dat is eigenlijk totaal niet veel. Dus... Wow, amai, nu deed ik bij mijn camera vallen. Dus dat gaat ook niet meer zo heel lang duren. En dan ga ik daarna snel voortdoen aan mijn didactisch model. En dan ga ik dat snel afmaken, zodat ik... ik moet om iets voor 8 vertrekken naar mijn dansschool. Dus ik ga maar heel snel voortdoen, want anders krijg ik het niet gedaan. En dan moet ik het nog heel laat deze avond doen. Dus dat gaan we... dat willen we niet. Dus hup met de geit, zou ik zeggen. Ik kan... beginnen aan mijn afwerking van mijn didactisch model. Eindelijk. Het is 6:20, dus ik heb keisnel door die sociale ontwikkeling gegaan. Maar ik ken het wel, dus mij allemaal goed. En ik ga dat nog eens filmen voor jullie, want dat heb ik ook nog niet gefilmd. En misschien is dat ook wel eens leuk om te zien. Thank you.
Oké, het is 10:55 s'avonds. Dus het is al super laat. En ik moet normaal eigenlijk al slapen. En ik ga nu naar beneden en mijn didactisch model afprinten. En dan ga ik me omkleden en slapen. En ik ben echt super moe. Maar ik ga morgen om 6 uur opstaan om alles nog eens te herhalen. En het is precies nog nooit zo zwaar geweest. Oh, ik ben echt heel moe. Maar ik ben nu pas klaar, want ik moest mijn pak gaan passen. Ik was pas om 9:30 terug, dus ik heb nog een uur eraan bezig geweest. Dus ik ga nu snel alle dingen nog doen en aan slapen. Dus ik sluit bij deze ook de vlog af. Ik hoop dat jullie hem een beetje leuk vonden. Vergeet zeker geen duimpje omhoog als je dat zo vond. En ja, abonneer ook even om op de hoogte te blijven van mijn andere vlogmessen.